Naast mij inmiddels is een heel bataljon aan mensen weer aangeschoven. Waaronder Joost nog steeds. Welkom terug, Maurice, Fenneke en een nieuw gezicht, Fiona. Voor de kijkers, misschien goed als je jezelf ook even introduceert. Ja, dank je. Fiona Veening, ik werk voor de Stichting Reclamecode. Daar geef ik onder andere trainingen en adviezen aan adverteerders over hoe ze verantwoord reclame kunnen maken. Maar mensen kennen ons vooral van de Reclamecodecommissie. Dat is een onafhankelijk klachtenorgaan waar je kunt klagen, onder andere over reclame op social media. En de Reclamecodecommissie kijkt daarbij naar de Nederlandse reclamecode. En daarin zit ook de reclamecode social media en influencer marketing sinds 2014. En wij ondersteunen de DDMA en de Bond van Adverteerders met wijzigingen bijvoorbeeld in dat soort codes. Top. Ja. Welkom. Welkom, welkom. Ik heb een hele lijst aan vragen die jullie gesteld hebben in de chat voor me. Dus ik ga af en toe even naar mijn scherm turen om er eentje uit te zoeken. Misschien goed, Joost, aangezien jouw presentatie nog vers is. Mm-hmm. Ik lees dat er wat mensen toch een beetje verward zijn. Okay. Over jouw verhaal. En misschien is het goed om antwoord te geven op de volgende vraag. Wat was nou dan precies jouw rol in de totstandkoming van die regels? Ja, wij hebben natuurlijk iets eerder al deze regels voorgeschoteld gekregen. Ja. En toen waren de regels ook iets anders. Mm-hmm. Hoe het nu is eigenlijk al na hele vele rondes van feedback. En wij zijn er eigenlijk gewoon meteen opgedoken van dit moet anders. Wij vinden dat dit anders moet. Ja. We hebben gewoon heel veel feedback gegeven. Nou, wat er met die feedback gebeurd is, dat kunnen mijn collega's misschien beter vertellen. Ja. Maar daar is uiteindelijk de mediawet uitgekomen. Dus, ja. En onze rol vooral, in ieder geval mijn persoonlijke rol bij DDMA, is bij influencers, is om die brug te zijn tussen influencers en de wetgeving, de mediawet. En om ervoor te zorgen dat de kritiek die er is, via mij dan of via influencerregels.com terechtkomt bij de mensen die over de wet gaan. Ja, ja, om zo een betere wet te vormen. Ja. Ja. Misschien goed om even door te schakelen naar Fenneke van het commissariaat. Er is wel wat te doen natuurlijk. Hè. Nieuwe regels, zo denk ik altijd ook wel aan de orde. Dat er dan vragen komen, onduidelijkheden zijn. Joost net ook, hè, die geeft daar eigenlijk gelijk al een aantal suggesties. Van, misschien zouden we hier eens naar moeten kijken. Er is eigenlijk voornamelijk veel onrust over het kenbaar maken van die adresgegevens. Hoe kijken jullie daarnaar? Ja, wij hebben deze zorg ook gehoord. En dat is wel iets wat wij echt serieus nemen. Ja. Wij overwegen daarom op dit moment ook om bijvoorbeeld het ook voldoende te vinden om alleen de naam van je account te noemen. Ik wil wel nog even ook vertellen van waarom wij deze regel wel belangrijk vinden. Mm-hmm. Dat de kijkers contact met jou op kunnen nemen vinden wij belangrijk. Zodat je ook ter verantwoording geroepen kan worden eigenlijk voor de content die je maakt met je video's. Heb je best impact op je kijkers. Dus daarom willen wij dat ze je kunnen bereiken. Ja, ja, duidelijk. Maar we gaan hier dus wel serieus naar kijken. Ja, goed en om te horen. Voordat de regels in werking treden zullen we hier duidelijkheid over geven. Ja. Top. Terwijl ik naar mijn scherm tuur, zie ik een hele hoop vragen voor jou, Fenneke. Ik denk dat we ze niet allemaal kunnen beantwoorden. Maar ze kunnen ook hun vragen. Ze kunnen ook contact met het commissariaat opnemen. Dus de vragen die we nu overslaan, maak daar gebruik van. Het mailadres was? uploader@cvdm.nl. Uploader@cvdm.nl. En er staat ook veel informatie op onze website. Dus kijk daar ook op. Ja. Een van de vragen is, ik denk dat die van een uploader afkomstig is de vraag, waarom moet ik geld betalen om mijzelf aan een wet te houden? Ja, de wetgeving is een democratisch proces, dus dat de wet hier gekozen is, of gekomen is, daar zijn wij verder niet bij betrokken. Maar het is natuurlijk wel zo dat een wet een bepaald doel dient. En daar wordt toezicht op gehouden. Aan de ene kant wordt dat gefinancierd vanuit de maatschappij. Wij krijgen vanuit het ministerie geld om daar om toezicht te houden. Ja. Maar aan de andere kant is daar ook door de wetgever voor gekozen dat ook de partijen waarop toezicht plaatsvindt, dat die daaraan mee moeten betalen. Juist. Ja. Dus dat is voor het maatschappelijk belang. Ja. Er is een vraag vanuit een goed doel. Het Wereld Natuurfonds. Die stelt de vraag, gelden deze regels ook voor producten die geld inzamelen voor een goed doel? Misschien Fiona of Fenneke?
Ik laat hem even in het midden. Ja, nou ja, voor alle partijen die reclame maken op social media geldt dat ze altijd transparant moeten zijn. Als we het specifiek hebben over de video-uploadersregels, dat gaat natuurlijk heel specifiek over influencers. En die als onderneming geregistreerd zijn bij de Kamer van Koophandel. Volgens mij niet voor het Wereld Natuur Fonds, als het om hun eigen kanaal gaat. Hè. En sowieso geldt natuurlijk als je als Wereld Natuur Fonds op social media zelf actief bent, dan zal het voor iedereen duidelijk zijn dat het reclame is. Dus daar hebben we het dan niet over in dit geval. Gaat het Wereld Natuur Fonds samenwerken met een video-uploader, dan hebben ze er weer wel mee te maken. Maar dan dat is eigenlijk de oproep die Joost en daar. Dan moet je als Wereld Natuur Fonds wel even opletten van hey, houden we ons ook aan alle nieuwe regels gezamenlijk met de video-uploader waar wij mee samenwerken. Ja, ja, precies. Vraag aan Maurice. Hoe zit het, tenminste, als dit een vraag is die jij kunt beantwoorden, hoe zit het met PR-pakketten? Dus producten die influencers ontvangen. En dan misschien wel in het scenario dat ze die niet direct van AS Watson opgestuurd krijgen, maar van een bureau. Hoe zit het dan precies met die verantwoordelijkheid? Ja, zeker. Ook onze influencer marketing doen wij samen met een bureau. En uiteindelijk komt het product natuurlijk vanuit ons. Dus in mijn beleving ligt die verantwoordelijkheid uiteindelijk altijd bij ons. Ja, nou ja, helder antwoord. Ja. We gaan even doorscrollen. Misschien een beetje een juridische vraag, maar de drempel van 500.000 volgers, dat heeft natuurlijk te maken met, dat zit dan op het snijvlak van de handhaving vanuit de reclamecode en het commissariaat. Wat doet SRC op het moment dat er een klacht binnenkomt over een influencer die meer dan 500.000 volgers heeft? Ja, dat is een goede vraag. Hè? Want op dit moment was het altijd zo, als we een klacht kregen over influencer marketing, keken we van, nou ja, is er een relevante relatie tussen de adverteerder en de influencer? Hè? Was er een betaalde samenwerking of hebben ze gratis producten gekregen? Maar nu er helderheid is over wanneer je als video-uploader onder de mediawet valt, moeten we ook rekening houden dat als het een video-uploader is met 500.000 volgers of meer en verder voldoet aan alle criteria, in hoeverre we het regime zeg maar, van de mediawet volgen of van de Nederlandse reclamecode. We hebben een samenwerkingsovereenkomst met het Commissariaat voor de Media. Dus we hebben afgesproken dat we in deze beginperiode, waar het ook nog allemaal een beetje moet uitkristalliseren, contact met elkaar opnemen om te kijken hoe we met zo'n melding het beste om kunnen gaan. Ja, ja, precies. Hey, even een specifieke vraag. Deze is ook wel eens bij ons in overleg bij de commissie ter sprake gekomen. Wat nou als ik citeer hem even, stel ik krijg een trui die ik een jaar later nog steeds draag in mijn video's. Moet ik dan ook nog steeds benoemen dat het reclame is? Nee, dat is een veel voorkomende vraag inderdaad. Hebben we ook wel op andere bijeenkomsten teruggekregen. Hij staat ook op influencerregels.com en op reclamecode.nl/social. Als je puur kijkt naar de reclamecode, dan is het elke keer weer de vraag, is er een relevante relatie en beïnvloedt dat de geloofwaardigheid van de video? Hè? Want als je hem gewoon aan hebt en er wordt verder helemaal niks over gezegd, dus is er eigenlijk geen sprake van een aanprijzing. Dan is het maar de vraag of het reclame is en of je dat moet melden. Op het moment dat het wel de geloofwaardigheid beïnvloedt, moet je het altijd melden. En ook hier geldt weer, op het moment dat het een video-uploader is, moet je ook even kijken van, is dit nou nog reclame of is het sponsoring bijvoorbeeld? En wat zijn dan de regels voor sponsoring? Dus dat blijft eigenlijk heel helder. Eigenlijk ook een beetje wat Joost net probeerde uit te leggen bij die verschillende situaties. Als je zo'n grote video-uploader bent en je hebt te maken met de mediawet en de interpretatie daarvan in de beleidsregels, moet je altijd even goed kijken van, hebben we het hier over reclame of hebben we het over redactionele content met productplaatsing of sponsoring? Maar voor de Nederlandse reclamecode geldt gewoon altijd de toets van, is er een relevante relatie, ja of nee? Ja. Mag ik daar nog op inhaken? Ja. Wanneer je dus die trui, hè, als voorbeeld krijgt, en het is eigenlijk altijd productplaatsing geweest, stel bijvoorbeeld het is merchandise. Is het dan, zodra ik dat vaker draag, gewoon inderdaad een maand later dezelfde trui steeds draag, want het blijft natuurlijk gewoon een gekregen product, het blijft natuurlijk nog een soort van productplaatsing. Moet ik er altijd zeggen, deze video bevat productplaatsing? Nou ja, die vermelding is natuurlijk een beleidsregel van het Commissariaat voor de Media. Dus dat hangt er even vanaf inderdaad, of die van toepassing is of niet. En ik denk dat dat nou typisch een vraag is waarvan we ook even moeten kijken van hoe gaat dat werken in de praktijk. En op het moment dat daar wat meer helderheid is, dan zal dat zowel op de website van het Commissariaat voor de Media als op de website van de Stichting Reclamecode en influencerregels.com worden uitgelegd. Okay. Ja.
Nog een interessante vraag, een goede vraag. In hoeverre zijn merken of adverteerders verantwoordelijk om te checken of een influencer daadwerkelijk is aangesloten bij het Commissariaat voor de Media, het SRC of het NICAM? Ik laat hem even in het midden. Wie zou deze willen beantwoorden? Ik kan er wel iets over zeggen. Of wil jij eerst, Fenneke? Ja, wat ik hierover kan zeggen is dat voor de mediawet valt de videomaker onder. Die moet zich aan de regels houden. Dus voor ons zal de videomaker degene zijn die wij aanspreken op het naleven van de regels. En niet de andere partijen die daarbij betrokken zijn. Nee, en als adverteerder wil je vooral op een verantwoorde manier reclame maken. En staat in de reclamecode social media dat als je samenwerkt met een influencer, dat je hem ook even moet wijzen op alle relevante wet- en regelgeving. Mm-hmm. Waaronder de mediawet, waarin staat dat je als influencer, als je als een uploader bent, dat je dan moet aansluiten bij alle drie de organisaties die je noemde. Dus het is wel handig als adverteerder om je daar, om daar ook even op te wijzen. Even op te wijzen, ja. Ja. Nou, dat sluit weer mooi aan, ook Joost, op jouw advies, ja. Hè, in de presentatie. Ja, zeker. Ja. Ik vraag me ook af, als je dan als adverteerder toch een reclame neerzet bij een influencer die dan 500.000 volgers hebt, maar die influencer heeft zichzelf niet aangezet bij de mediawet. Is dan de adverteerder ook verantwoordelijk? Krijgt hij dan misschien een boete of zo, omdat hij reclame neerzet? Nee, dat is wat Fenneke eigenlijk zei. Inderdaad, die mediawet ziet toe op media-instellingen, zoals omroepen, hè, tv, omroepen, radio en de Netflixen, maar ook dus nu video-uploaders. En dat is echt gericht op de mediadiensten. Oké, dus een adverteerder in dat opzicht krijgt dan nooit de boete, zeg maar. Nee, omdat die valt dan onder de reclamecode. En de reclamecodecommissie legt geen boetes op, maar geeft aanbevelingen. Check. Duidelijk. Vraag aan Fenneke. Zijn er bepaalde hashtags of lettertypes die je moet gebruiken om transparant te zijn in je uitingen? In de beleidsregel hebben wij voorbeelden opgenomen die je kan gebruiken. Als jij andere goede voorbeelden hebt of andere goede teksten hebt, dan is dat ook voldoende. Wij hebben er bewust voor gekozen om geen lettertypes en vermeldingen echt voor te schrijven. Enerzijds om jullie als branche de ruimte te geven. Maar anderzijds ook dat wij zelf de vrijheid hebben om als er dingen belangrijkste is denk ik dat je het belang van de kijker in het achterhoofd houdt. En dat je dus iets kiest wat duidelijk is voor de kijker. Ja. En zijn er, ik houd het nog even bij Fenneke. Zijn er in de situatie dat er meerdere accounts zijn ingeschreven voor een en dezelfde onderneming. Worden dan die hoeveelheid volgers bij elkaar opgeteld? Of wordt dat, is dat niet... Nee, we hebben de criteria zo opgesteld dat je per account gaat kijken of je aan de criteria voldoet. Dus dat kan betekenen bijvoorbeeld op YouTube wel aan het volgerscriterium voldoet. Ja. En ook een andere criteria dat je dus bij ons moet inschrijven, maar dat je ook een account hebt op Instagram wat niet voldoet aan het volgerscriterium, die valt dan niet onder ons toezicht. Ja, en op het moment dat je één account hebt die aan het volgerscriterium voldoet, dan één of meerdere, dat maakt eigenlijk niet uit, hè? Één inschrijving volstaat, toch? Ja. Ik begrijp dat we problemen hebben met het geluid. Volgens mij, we hebben even problemen met je geluid. Dus ik ga even doorschakelen naar, misschien even goed. We hebben volgens mij nog wel een beetje tijd. Dus mocht er nog vragen zijn, stel ze in de chat. Dan worden ze hier op mijn schermpje weer getoverd en ga ik mijn best doen om ze ook te stellen. Ga even kijken of het geluid weer terug is. Anders schakelen we even door naar iemand anders. Ja. Hij is terug, hoor ik. Nou, wat top. Het volgerscriterium, de meerdere accounts. Ja, één inschrijving volstaat. Hè? Dat was volgens mij de vraag. Ja, je moet wel al je verschillende accounts bij ons melden die aan de criteria voldoen. Ja. Je schrijft je één keer in, je betaalt één keer voor al je accounts de toezichtskosten. Duidelijk. En hoe zit het nou met internationale accounts, maar die zich wel specifiek richten op de Nederlandse markt? Ja, dat is een moeilijk stuk wat eigenlijk gewoon uit de mediawet, uit de richtlijn komt. Ja. En die bepaalt dat je onder de Nederlandse wet en regelgeving valt als je in Nederland gevestigd bent. Als je video's in Nederland maakt. Ja. Dus richt jij je vanuit Amerika op de Nederlandse markt, dan val je niet onder deze regels. Ja. En zijn, ik heb een hele lijst aan vragen voor jou, Fenneke. Zijn de hoogtes van de boetes per overtreding gelijk? Net zoals verkeersboetes?
Nee. Dit zullen wij echt per casus bekijken. Ja. En ook dat bedrag wat ik noemde van €225.000, dat is echt de maximale boete. Wij kunnen zelf vaststellen hoe hoog de boete zal zijn. En op basis van wat doet de YouTube... Wat doet de videomaker? Wat is zijn verleden? Zullen wij vaststellen van hoe hoog die boete zal zijn? Dus als jij heel vaak overtredingen hebt en meerdere boetes, dan zal dat langzaam op kunnen lopen. Ja. Dus het is meer een stok boete, dan dat even, we die... Even tussen jou en mij, die boete van, wat was het, €225.000? Dat gaan we toch niet doen? Dat ligt niet in de verwachting. Nee, dus, maar dat is een maximum wat wettelijk dan is vastgesteld. En het is wel de stok achter de deur. De stok achter de deur, precies. Ja. Oké. Het zou natuurlijk ook, het is ook niet de bedoeling om in één keer een YouTuber omver te... Nee, onze doelstelling is niet om boetes op te leggen. Wat wij willen is dat men zich aan de mediawet houdt. Ja. En daar hebben we dus verschillende maatregelen voor, precies, die we kunnen inzetten. En dit is er één van. Ja. Maar dat is dus meer voor de... mensen die echt moedwillig zich niet aan de regels houden. Ja, duidelijk. Nou, fijn om dat nog even opgehelderd te hebben. Want ik kan me voorstellen dat er ook YouTubers ook in hun zoektocht naar de regels die gelden, ook wel misschien wel een beetje angstig worden van een dergelijk bedrag. Dus, ja, dus, maar daarom blijft ook wel de uitnodiging staan van, begrijp je dingen niet, heb je vragen, neem contact met ons op. Ja, precies. En kan dat ook specifiek in een situatie om te toetsen of ze het goed doen, voorafgaand aan bijvoorbeeld het uploaden van een samenwerking? Of moeten ze dan bij, want het kan bij het SRC, hè, weet ik, daar kan je vooraf even toetsen of het klopt. Gaat het commissariaat voor de media ook op een dergelijke manier te werk? Nee, in ieder geval in eerste instantie vinden wij die voorlichtingsrol heel belangrijk. Ja. Dus ook dan zullen we meekijken. Maar het is wel, wij kunnen niet op kleine stukjes dingen beoordelen. Nee, het is de hele context van de video die relevant is voor waar moet je aan houden? Welk labeltje is van toepassing? Ja, precies. Nou, duidelijk. Denk goed om nog even aan te geven, mochten er wijzigingen komen in de SRC of in beleidsregels voor de mediawet. Wij zullen namens de DDMA en Bond van Adverteerders en alle eerder genoemde instanties uiterst ons best doen om er ook voor te zorgen dat het allemaal weer op influencerregels.com terug te vinden is. En je kan je ook aanmelden op de nieuwsbrief op influencerregels.com mocht je daarvan op de hoogte willen blijven. Even kijken of ik nog een goede laatste vraag kan verzamelen. Fiona, volgens de mediawet moeten alle media-instellingen aangesloten zijn bij het RSM. Betekent dit dat, dat als de RCC een reclame afkeurt, influencers nu verplicht de video offline moeten halen? Ja, dat klopt. Ja. Dus dat geldt nu ook al voor omroepen. Als zij een tv-reclame uitzenden waarvan de reclamecodecommissie zegt die is in strijd met de code, die aanbeveling wordt gedaan aan de adverteerder. Maar op basis van de mediawet ben je als media-instelling verplicht om mee te werken aan zo'n uitspraak. En dat gaat inderdaad ook gelden voor video-uploaders. Maar eigenlijk was het daarvoor ook al zo. En hebben we ook nog nooit ervaren met klachten over influencer marketing dat een influencer niet wou meewerken om zo'n video offline te halen of aan te passen. Hè? Want het is niet zo dat die hele video weg moet, maar je hoeft alleen maar vaak iets toe te voegen qua transparantievermelding. En dan is het weer goed. Precies. Ja. Nou, duidelijk.